Hield iets meer hierders komen onder de jarmoedegrens. Dit binnen de verwachtings van de Woonbond, naar onderleiding van een rapport van het onderzoeksbureau RIGO. Op dit stuit had 28% van de hierders net genoeg geld om alle noodzakelijke uitgiften te betalen. De Woonbond verwachtte dat dit in 2020 nog slimmer wordt. De gemeente Zuidwest-Friesland wil het zwembad Vitalo in Bolzert en het boetenbad van zwembad Het Rak in Snits sluiten. Dat staat in een plan om €320.000 te bezuinigen op de zwembaden. Ook wordt de subsidie onder het Ieperloftzwembad Moenewetter in Wietmassum in 3 jaar met 10% weerombracht. De verkoop van woningen in Friesland wie in juli zo'n 16% hoger in vergelijking met juli 2012. Dat blijken uit cijfers van het kadaster die het publiceren binnen. Vooral tussenwoningen dienen goed. In vergelijking met juni van dit jaar zijn er zelfs meer dan 30% meer huizen verkocht in Friesland. Jong bleef het lang warm. Uiteindelijk zakte de temperatuur naar 15 graden. Er is net volle wind, maar wel kans op een bui. Morgen eerst nog een soort bewolking, maar kans op een bui. Letter meer zinnen. Het wordt dan 21 rond 24 graden.